Het woord koster betekent eigenlijk bewaarder. Vroeger had je in de kerk heel veel bijzondere dingen en die moest de koster goed opletten dat die in orde bleven. En nu zorgt hij ervoor dat alle spullen klaar zijn als de dienst is, dat de microfoon het doet, dat de dominee koffie krijgt, want er is één die voor de dienst koffie krijgt en dat is de dominee. En als er iets bijzonders gebeurt, zorgt hij dat het in orde is. Nou, daarom zijn we zo blij dat wij koster Jorien in ons midden hebben, want die doet het zo goed. Jorien Witvoet, dat is een heel feest hier, hè? Ja, dat is zeker. En met hele onverwachte dingen. Het is natuurlijk sowieso een bijzondere plek om hier de normale kerkdienst te houden voor onze wijkgemeente van de Grote Kerk. Maar dus niet in de Grote Kerk vandaag, maar hier op RV Pezi. Een bijzondere plek met een bijzondere invulling van de dienst. Die eigenlijk toch wel voor een groot deel een verrassing was, of niet? Die was zeker voor een heel groot deel een verrassing. En zeker ook de muzikale begeleiding. Leden van mijn eigen orkest waar ik zelf ook in speel, waar ik trompet speel. Nou, we hebben vrijdagavond nog met elkaar gerepeteerd. En ik wist hier echt helemaal niets van. Verrassend. Prachtig. Ja, 25 jaar. Nou, dat is een end voor een koster, of niet? Nou, dat is zeker. Ik weet nog in 1991, toen ik de heer Jan van der Voet opvolgde als koster van de Exoduskapel. Dat hij wel eens tegen me zei van ja, want hij was toen 25 jaar koster en kon meteen met de VUT. Dat hij toen tegen me zei van nou, ik weet niet of jij die 25 jaar vol gaat maken nog. Want ja, met de kerkgang werd het toen ook allengs al minder. Nou, en dat heeft zich natuurlijk alleen maar doorgezet de afgelopen jaren. Maar goed, we staan hier 25 jaar verder. En we doen het nog met heel veel plezier. Staat het jaartal